heb wel eens gezegd tegen Herman. Ik zeg, Herman, jongen, je zit eens een keer aan een tafeltje of aan een bar in een café. En opeens komt er een hele grote schaduw achter je. Zoals Batman. En die legt die arm zo om je neer zo en die doet krak. Als jij niet anders gaat doen naar je zoon. Toen onze nationale rock'n'roll junkie van het Hilton sprong, liet hij niet alleen 3 dochters achter. Herman Brood blijkt ook een zoon te hebben. Hij heeft een café en is op latere leeftijd ook begonnen met muziek maken. Zijn artiestennaam luidt Marcel B. Niet de B van Brood, maar van Buysink. Zo heet zijn moeder. Hugo. Marcel. Hey, waar gaan we naartoe? We gaan naar de deur. Ik ga wel deze, ik loop er wel omheen. Okay. Wel een mooi bakkie. Ja, goed hè? Ja. Ik wist eigenlijk niet dat Herman Brood een zoon had. Dat zeggen wel meer mensen, ja. Als het in het nieuws is, gaat het. Meestal die nog in het nieuws is Sandra, dat, laat ik het zo zeggen. Herman zijn weduwe. En die vertelt dan over de dochters. En terwijl eigenlijk Herman heeft 1 dochter en 1 zoon. Maar daar heb ik laatst ook dikke ruzie met Koos over gehad. En een expositie en er stond een heel stuk in de krant. Sandra en de kinderen komen ook en er stond tussen haakjes dan Lola, Brenda en Holly. Ja, waarom zit je dan in? Is het nou zo moeilijk om een keer Marcel bij te zetten? Dat is. Irriteert. Ja, ze gaan mij er weer vragen. Hey, waarom staat jouw naam er nooit bij? Ik moet me altijd verdedigen. Lola en ik zijn eigenlijk de enige. Echte. Kinderen van hem. Brenda is een pleegdochter. En Holly is van Leo Spindelaar. Dat is ook een schilder. Daar had Sandra een hele lange relatie mee. En die is dan erkend, of erkend, omdat Herman nog getrouwd was, heet dat kindje dus ook Holly Brood. When I come home. I'm gonna see my girls when I come home. I'm gonna buy them a toy when I come home. They're gonna jump with joy. But right now, I'm flying alone. Waarom ontroert dat coupletje? Now, when I come home, I'm gonna see my girls, mijn 3 dochters, weet je wel. When I get home, you know I take off my skin. When I get home, I dance around in my bones. But right now, I'm cruising alone. Hoe hoorde jij van de zelfmoord van Herman? Ja, dat is ook weer een mooi verhaal. Dat bedoel ik mee van mensen. Dat zie je altijd vergeten zo. Wat? Op woensdagmiddag word ik gebeld door een vriend van mij. Een vriend. En die zegt, hey, is Herman dood? Dus er wordt door de telefoon naar mij gevraagd. Ik zeg, hoe kom je erbij, joh? Nou ja, dat hoorde ik net op de radio. Toen deed ik teletext aan en toen stond het erop. Dat Herman Brood was gesprongen van het. Maar heeft dat heel erg pijn gedaan? Dat je uit de media moet vernemen dat je vader dood is? Nou, hoe zou jij het vinden? Dat is niet. Sandra wist het al. Die kan Brenda inlichten. Holly, die zit allemaal bij elkaar. Alleen, er is nog 1 jongen, die boerenlul uit het hoge noorden, die weet het eigenlijk niet. Pas achteraf denk ik erover, nou, waarom hebben ze mij niet gebeld? Ja. Dat brak iets over. Toen dacht ik even, ja, nou ben ik ook even overal klaar mee.